guys, ja, ik heb hier een leuk project betocht. Wat ga ik doen? Ik ga met de bus naar Ibiza. Ik heb een bus gekocht. Die heb ik inricht. Daar had de jongens van mij die van Douwe Inbouw en alles. En het lab in Dokkum had voor mij bestikkerd. En Rakesh had het poetst en al ergens. De bus is helemaal clear. En ik ga met de bus naar Ibiza. Ik rijd naar Barcelona. En dan bij Barcelona ga ik hoor. En op Ibiza ga ik schilderen. Op verschillende plakken. En ik ga een stuk of 40, 50 kunstwerken maatje. En ik ga nou 24 hak verkocht. En van te varren. Dus ondernemers, vrienden en alles. Meesten die me kennen, hadden dus een kunstwerk van mij gekocht. En ze gaan van een varren naar Patelhek. Dus ik heb van hun cent op vakantie. Hey. En dus ja, wat is je? Ongeveer 4 of 6 hier lieden. Zo mag ik een beetje schakelen, maar dat Fries. Ben knapt. Je kent misschien mijn verhaal een beetje. En ik hier wat rust nodig en alles. En toen ben ik naar Ibiza gegaan. En op Ibiza ben ik aan het schilderen rekken. En ik ben weer waarom, nou ja, en je weet waar ik steer nou. Hè? Ik ben kunstenaartje nou. En ik hier in gedachten van ja, het werk is hier zo brood. Ik dacht ik maar naar de zondag. Dus toen heb ik dit project betocht. Terug naar de roots, terug waar ik echt gelukkig ben. En ik ben in Friesland nou wereldberoemd. De meeste mensen kennen Bonnie wel en Pablo. Maar ik wil nou ook op Ibiza. Ik wil internationaal wil ik bezig wezen. Ik wil internationaal wil ik terugbrengen. Dus voor mij is het eigenlijk een beetje een netwerkje. Ik ga naar Ibiza, ik ga daar fantastische kunstwerken maken. Ik had het zo volle zin in. En uiteindelijk wil ik daar bij Galeries Del. En zoals de meesten wel weten, Ibiza is toch een beetje gezien worden. Een protte jetset, een protte bekende meesten komen daar. Dus ja, ik wil laten zien dat wij Friesen echt de wereld kunnen veroveren. En dan wil ik wel met mijn kleuren. Dus ja, dat is een beetje het verhaal. En dan als ik weer waarom kom, dan heb ik een grote expositie in Postplaza in Ljouwert. En in Postplaza, daar komen de meesten die een schilderij gekocht hebben. En die kennen een inutiekie. Vervolgens nemen ze eerst de schilderij in mei. En dan in 2018, dan ben we culturele hoofdstad, Herstad. Dan wil ik een grote expositie horen. En dan met de kunstwerken die ik maak op Ibiza. Die komen er bij de meesten, de ondernemers in de winkel staan. Jan Eringa en nou ja, Safvolle, G-Star en Ljouwert, Erik Steenbergen, Ramon van Bourguignon, Heima en nog Safvolle meer door mij. En iedereen gelooft in mij en daar ben ik zo blij om. Ik ben zo blij dat die meesten en mij het vertrouwen jouwen om mijn droom waar te kunnen maken. Want ja, als je de meesten vertellen nou een x bedrag en ze weten net wat ze krijgen. Dus dat is best wel heel uniek. Dat is voor zoveel yield schilderij verkocht dat ik dit ken wel, wist. En dan wil ik dus in 2018 wil ik een hele grote expositie hebben in Ljouwert. Want ik wil Ljouwert op een kaart zetten, Friesland. Mijn Heiterloon, ik hoor het verschrikkelijk vol van Friesland. En er is een heleboel negativiteit om culturele hoofdstad heen. Ik ga me in bedenkingen. Ja. Ik vind het jammer dat ze bepaalde projecten zoals die fonteinen. Ik denk net iets dat het ook heeft, maar dat ze over fonteinen bouwen en over Boetelanders, wist wel? Boetelandse kunstenaars en geen in Friesk. Ik heb iets van, nou waarvoor net 4 Friesen en zij Boetelanders op zag. Dat is dat mieskip van mij. Dus nou ja, ik dacht bij mezelf, ik maak hetzelfde boel doen. En ik ben toch altijd zelf wel een beetje een eindselganger, dus zo is het zitten, maar
En ik ben wel een gigantische netwerker, dus ik hier iets van, nou, ik wil van u, de beeldende kunstenaars, wil ik iets moois opzetten. En dat wil ik dus in 2018 doen. En naar mij deze schilderijen, dan wil ik bijvoorbeeld een schilderij van mij, die komt dan in de winkel te hangen of ergens oors in een galerie. En dan bijvoorbeeld Bonnie Dijkstra, met Bert Mulder. Bonnie Dijkstra, met Dirk Bijntema. Bonnie Dijkstra, met Irma Kamp. Bonnie Dijkstra met Gea en Gema Trog. En dan hoop ik dat we wat moois kunnen doen met zien van 2018. Ja, want ja, wat ik zei is, ik ben een kleurrijk man en ik wil graag Friesland kleuren jouwen. En nou ja, hoe mooi is het net dat ik op Ibiza overal kan schilderen. Het is hier alweer nou ja, op het moment best wel triest. Rotte Rijn en zo. Dus ja, de inspiratie, heel eerlijk, is op het moment via de ziekje. Het is goed even mooi waar, maar misschien hoe een oertje of zo, dan rijdt het weg. Plus dat ik toch van, nou ja, heel eerlijk, dan mag een beetje in eigen leven leven. Ik was die regisseur van eigen leven, dus ik dacht, ik ben naar Ibiza daar en dat ik zat aan. Want ja, het gebeurt op protte jood. Ik kom net van een begrafeniszaal. Maarten Kies, jongen, 26 jaar. Net een liedje band van 12 maanden. Die voelde in zijn hoes. En ja, dat doet die protte pine. Dat is net een leeuwen. En een 3 weken geleden hebben we Sjoukje begraven. Een jong famke, 34 jaar. En alle meesten zeggen ze altijd van ja, straks dit, straks dat. Straks als ik mijn pensioen ben, dan ga ik dit waan, dan ga ik dat waan. Maar misschien is ik in straks. Dus ik zeg tegen iedereen wil ik zeggen, leef het leven. Maak er wat moois van. Elke dag must leven. Ga net naar bed daar, mijn ruzie. Jou, die vriendin, die mem, die uit de tuut. Als het voortgeest en zegt tegen elkaar, dat is van elkaar worst. Maar morgen is er misschien niet meer voor die wiesvol. Dus, en dat is waarom ik kunstenaar ben geworden. Ik geef een mooie baan uit Losker. Maar ik ben niet meer tevreden en altijd maar klagen. Uiteindelijk heb ik echt van mijn geluk gekozen. En nou ja, je waar ik goed steer. Ik ken het van leven. Ik ken het goed van leven nou. Eindelijk ben ik nou naar de top daar aan het kruipen. Ik ben nou wereldberoemd in Friesland en nou wil ik echt de grens over. Want ik wil ooit wel in het Fries Museum komen. En dat komt alleen nog als het internationaal geest. En dat ga ik. Ik ga internationaal. Ik wil de wereld veroveren. En ik wil wereldberoemd worden. En Friesland op een kaart zetten. En ik neem natuurlijk mijn grote vriend, mijn Pablo. Die geeft mij met mij. Pablo, kom eens hier. Kom eens hier. Kom eens hier. Ik geef mij zijn twaan. Die hebben natuurlijk een Ibiza-tak. Maar ja, dat snap je wel. Moet je Pablo zien, hè. Dus hij is een beetje gewend dat ik automaat heb. En dan mag schakelen. Ja, hoe mag ik nou schakelen? Dat gaat moeilijk. Maar hier wil je zitten, want hier wil ik wat zien, wissel. Maar ja goed, dan kom ik snel bij binnen, dan hoef ik dit te schakelen, dus ik kan er mooi hier zitten. Dan geef ik maar zijn 12e wereld in. Ja? Goeie reis, jongen. Ja, 10 dank. Kom goed. En als ik weer in Rome ben, dan ben je wel weer welkom op mijn expositie. Ik heb hem zien waar ik het aan heb. En echt een goede vakantie.